son tres, José? Jij houdt van muziek, hè, Tini? Waarom zegt ze Tini tegen de baby die ze in haar arm houdt? Ik begrijp het niet. Wie is Tini? Jij bent Tini. Papa, wat doe jij hier? Hoezo ben ik Tini? Dat ben jij. Zo noemden we je, je moeder en ik. Maar we konden je niet inschrijven als Tini. Daarom noemden we je Violetta, naar je oma. We hadden je zo graag samen groot willen zien worden. En toen je moeder overleed, toen had ik heel veel verdriet. En ik was zo bang jou ook kwijt te raken dat ik je veel dingen heb ontzegd. Voor mij was die naam alleen iets van je moeder en mij samen. Sorry, meisje. Daar hoef je toch geen sorry voor te zeggen, papa? Je wilde altijd alleen het beste voor mij. Ik ben blij dat ik ontdekt heb wie Tini is. Ik heb eindelijk mezelf ontmoet. Voel ik me nu dichter bij mama dan ooit. En Violetta zal voor altijd in mijn hart blijven. Maar vanaf nu en voor altijd is mijn naam Tini. Kom, we moeten gaan slapen. Morgen wordt een heel speciale dag.